in het West-Brabantse land op pad gaat, kan op zijn route een aantal bronzen standbeeldjes tegenkomen. Deze beeldjes geven de dorpen een eigen gezicht. De bronzen kunstwerken zijn ontworpen en gemaakt door Leon Vermunt, een beeldend kunstenaar die in Halster woont en werkt. Het maken van bronzen beelden is een fascinerend en arbeidsintensief werk. Een goede reden om eens een kijkje te gaan nemen in het atelier van de kunstenaar en het ontstaan van een beeld te volgen. Ik ben in Roosendaal geboren in 1952 en nadat ik daar de middelbare school doorlopen heb, ben ik naar Tilburg gegaan om aan de academie te studeren. Dat was van 1970 tot 1974. Ja, ik heb dus zowel getekend als geschilderd, aquarellen gemaakt, grafiek gedaan, houtsneden, etsen en klei, in klei geboetseerd, beeldjes in steen gemaakt. En na verloop van tijd, pak een beetje ongeveer 2 jaar, ben ik gaan ontdekken dat ik klei een mooi materiaal vond om me in te uiten. En dat de klei, om dat af te gieten in brons, dat een, voor mij een fascinerende methode was om iets zowel in vormgeving als in techniek iets te doen. Vermunts werk munt uit in herkenbaarheid, gelijkend op de werkelijkheid. Duidelijk herkent men de personen die uitgebeeld worden. Deze stijl noemt men figuratief. Maar ook een abstract beeld, waar meestal te raden valt wat het voorstelt, is de kracht van deze kunstenaar. Niet alleen in brons, ook in andere materialen. We zijn hier op de Viersprong in Halster, waar ik in 1996 een opdracht heb gekregen om een beeld te maken. Dit beeld heet De Bron van de Viersprong. En het is vormgegeven vanuit het idee van een bekken. Een bekken als oorsprong van het leven. Dus vandaar dat het ook De Bron van de Viersprong heet. Dit is een centrale plaats op het terrein, waar mensen die hier langs passeren, van de woon- naar het werkgedeelte, elkaar steeds ontmoeten. Van het rustgedeelte naar het restaurantgedeelte. En het water, dat is ook een symboliek van oorsprong. Zoals je ziet, is dat beeld niet van brons gemaakt, maar van aluminium. En dat heb ik in plaats van gegoten, is dat dus op een constructieve manier gemaakt uit plaatmateriaal wat in stroken aan elkaar gelast is. Kunstwerken maken van allerlei materialen en ook het bronschieten op zich is een heel bijzonder vak. Eigenlijk alleen te leren in de praktijk. Op de kunstacademie leer je hiervan alleen de basisvaardigheden. Ja, je kan een keer daarmee kennis maken en je gaat een keer ergens op bezoek bij een bronschieter en dan houdt het op. Dus dan heb ik na de academie via een kennis heb ik een bronschieter leren kennen, een Nederlander die dus in België woonde. En die had 10 jaar lang een gieterij waarbij ervan uit mocht gaan dat hij dus het vak zeer goed beheerste. En ik heb dus van deze man alles geleerd. Hoe je dus wasmodellen moet maken, hoe je mallen moet maken, aankanalen. Het gieten zelf en het afwerken van het brons. Dus eigenlijk, je kan hier praten over een oude situatie in de zin van leerling-leermeester. Het wasmodel, dat gaan we even rechtop zetten. Kan ik even proberen uit te leggen hoe het systeem werkt. Het wasmodel, daar wordt straks een vuurvaste mal van gemaakt. En je moet ergens het brons langs ingieten. En via kanalen, toevoertappen, moet het brons zodanig vloeien dat het heel het beeld
opvult met brons. En via dit hoofdkanaal loopt de brons naar beneden. Het zakt in de benen, want die zijn dan, die was verbrand, dus daar is ruimte. En zo stijgt het als een communicerend vat op, waarbij steeds de warmte brons zo in het beeld wordt toegevoegd. Het wasmodel wordt overgoten met een mengsel van gips en klei. Nadat dit uitgehard is, wordt de vorm verwarmd, zodat de was smelt en een holle ruimte in de vorm van het beeld achterlaat. Deze ruimte wordt naderhand volgegoten met vloeibaar brons. Ja, giet er maar in, Henk. Kijk, en dan gaan we even koffie drinken. En als ze klaar zijn met koffie, is hij ook hard. Zo, dit is dus de vuurvaste mal. En dan krijg je dus twee belangrijke dingen te zien. Allereerst een groot gat, wat de beker is om je brons in te gieten. Dus die gieten we langs dit gat erin. En dan zie je hier een klein stukje was zitten. Als dat strak verbrand is, dan krijg je hier een soort schoorsteentje. Die gaat als een soort schoorsteentje werken. En de lucht die erin zit, die gaat langs dit schoorsteentje weg. En dan moeten we alleen nog even aan de onderkant de wasafloop zoeken. Die zit hier ergens. Dus hier stroomt, als we strak gaan bakken, stroomt hier de was in vloeibare vorm uit en die verbrandt. Dus dat is, zoals we dat noemen, de wasafloop. Op een gegeven ogenblik zoek je niet bewust naar ideeën, maar je kijkt rond je heen en je ziet dingen, je ziet mensen. Hè? Het kan een man of een vrouw zijn in een bepaalde positie, of een dier, of een steentje waar je vindt. En van daaruit dan ga je denken, wat kan ik daarmee doen? En soms denk je, ja, bingo, ik heb het. En dan van daaruit ga je vormen, zoeken. En dan gaat het echte werk pas beginnen. Maar in eerste instantie moet je dus zoeken naar een goed idee. Als het modelbeeld helemaal naar zijn zin is, gaat Vermunt beginnen aan het beeld op ware grootte. Eerst wordt er een ijzeren frame gemaakt. Het model dient steeds als voorbeeld. Later wordt het frame bedekt met klei. We stoken hem hier warm en dan richten we hem hier naartoe. Oké? Ik zal die even loslaten. Wanneer je een bepaald idee hebt, dan kun je studies maken zoals ik al eerder gezegd heb. En die studies die maak je dan bijvoorbeeld in klei. En dan zie je dus hier zie je verschillende studies van een vrouw in zittend liggende positie met een opgetrokken been. En zo'n studie dat is een grove schets in klei, die ik weliswaar in brons heb afgegoten. Maar dan zie je, daar kun je dus gaan aftasten van. Zo'n punt bijvoorbeeld, dat is een stilering van een arm en dit is een stilering van een been. En dat gaat dan steeds verder. Hè? Stilering van een gezicht, stilering van een arm. Dus zo ga je die vorm onderzoeken, bij alle drie. En kunst maken heeft er ook met procesmatig denken en werken te doen, zodat je van het een groeit het ander en uit het ander groeit weer iets nieuws. Dus stap voor stap verbeter je zeg maar je eigen idee. Dus dit is eigenlijk nog maar een vrij globaal opzetten. Het verkennen van het beeld in het groot. Die ik nou zo'n beetje dan kijk ik en dan zie ik een aantal plekken waar te weinig klei zit. En die vul ik dan uit met een dutje klei. En met die lat sla ik het terug in de mij gewenste spanning.
tijd die je besteedt aan het maken van een beeld is over het algemeen behoorlijk, ruim. Dus je hebt veel tijd nodig om tot een uiteindelijk resultaat te komen. En dat zit hem in de arbeidsintensiviteit. Hè, maar ook in het studeren, zeg maar. Je hebt dus op een bepaald moment heb je een idee. Voordat je het idee hebt, dan loop je al een hele tijd te broeden. En daarna moet je dat idee gaan uitwerken. Dan krijg je schetsen of je krijgt kleine studietjes in klei of in was. En een beeld, als ik eens een beeld zou moeten noemen, bijvoorbeeld zo'n beeldje als een Wouwse boer. Zo'n beeldje, dat doe je dan ongeveer drie maanden over. Ja. En wanneer het dan een groter beeld is, bijvoorbeeld de Wouwse boer is 1,25 meter. Maar wanneer je praat over een levensgroot beeld, dan mag je gerust een half jaar voor uittrekken. En of het nou figuratief is of abstract, ik denk zelfs dat figuratief voor mij nog sneller werkt dan abstract. Wanneer je abstracties, stilering moet gaan doen, is dat proces van onderzoek en uitzoeken of die vorm zo wil worden zoals jij eigenlijk in gedachten hebt, is een tijdrovend proces. Dus over het algemeen gaat daar meer tijd in zitten. Het bronschieten is altijd een spannend werk. Het brons wordt in een oven vloeibaar gemaakt bij een temperatuur van 1200 graden. Bij kleinere beelden worden er meestal een paar tegelijk gegoten. En voor de veiligheid staan de gietvormen in een kuil met zand opgesteld. Het gieten is een zwaar karwei. Vooral de hitte is nauwelijks te dragen. En ook hier geldt, vakmanschap is meesterschap. Na 2 uur afkoeling kan de klei worden losgeklopt. En als alles goed is verlopen, komt het kunstwerk tevoorschijn. Tot slot moet het beeld worden afgewerkt. Dit betekent het verwijderen van de gietkanalen en het wegwerken van de laatste oneffenheden. Met een bepaalde vloeistof wordt het beeld behandeld om een mooie, egale kleur te krijgen. Wie naar aanleiding van deze reportage van de BRTO geïnteresseerd is geraakt in het werk van Leon Vermunt en zijn werk zelf eens wil zien, kan de fiets of auto pakken en rijden langs Erl, Wouwse Plantage, Moerstraten, Steenbergen, Halsteren en Wouw, waar zijn bronzen beelden staan. Verder is werk van hem binnenkort te zien in Berg op Zoom, bij Galerie Stuart van 5 juni tot 5 juli.